Een stralende start juster van de 34e editie van Oerol op Skielge. Uitverkochte boten varen de hele dag op en aan en er binnen een record aantal theaterkaarten verkocht in de voorverkeer. Bij de officiële opening van het festival draait het om de Waardvereniging, die het 50 jaar bestaat. Jeetje. Nou, dit is wel te gek, Ja, hoor. dat vind ik heel leuk. Wij winnen echt nooit iets. 618. Ik denk... De reuzen van Theater Artemis en het Roodtheater krijgen een van de eerste exemplaren van een boek over het Waard hoe langer. Nou ja! Jullie worden ook meteen lid van de Waddenvereniging. En ik heb er ook een cadeautje bij. Ik hoop natuurlijk wel dat het mijn maat is. Ja, hij valt soms wat groot uit. Ja, dit is te gek, hoor. Waarom heb je hem ervoor gekozen om de Waardvereniging erbij te beloeken? Nou ja, het is natuurlijk zo dat als de Waddenvereniging niet was ontstaan en men was zijn gang gegaan 50 jaar geleden, dan hadden we nu geen eiland, maar hadden we gewoon de kust van Friesland geweest, omdat het helemaal ingepolderd was. En Terschelling het Oerol is toch wel heel erg verbonden aan het eiland als podium. En niet aan deze toevallige plek. Dan had je niet die mooie spreiding over een eiland gehad, dan was het allemaal anders uitgepakt. En ik denk dat de uniciteit van Oerol vooral ook met Terschelling te maken heeft. De Waardvereniging viert het jubileum op zijn beurt met theater, maar net op Oerol. Van september al organiseert de vereniging op verschillende plekken aan de kust en op 3 Waardeilanden voorstellingen.